Hallo iedereen en welkom terug bij een andere episode van Aliland. Dit is episode 10. En deze episode gaan we beginnen met het bouwen van een kasteel. Want dat is wat iedereen blijkbaar wil. Want dat stond in de comments van de vorige episode. En die had zelfs een thumbs up van iemand anders. Dus we gaan een kasteel maken. Laat alvast in de comments achter wat je volgende episode wil zien. En we gaan deze episode proberen 45 likes te halen. Het goal van de vorige episode was 40. Daar zitten we op de 49. Dus deze keer 45 likes. Dat moeten we kunnen halen. Het kanaal groeit. We zijn bij de 910 subs, geloof ik, net toen ik keek. En zoals ik altijd zeg, bij de 1000 heb ik 3 games weg te geven. En dat is de gekste sniperschot. Alhoewel, ik heb geen... Oeps. Ik heb geen arrows meer. Vorige episode, ik ben helemaal teruggelopen vanuit die village waar we vorige episode waren. Hier terugheen. Ik heb een nieuw paard gehaald. En hij heeft best veel levens. Het was de snelste die ik kon vinden. En hij is niet eens zo super snel. En laten we heel even dit doen. En ik ben allemaal cobblestone aan het harvest, denk ik. Werkt dit allemaal goed? Kijk, er zit 1 babykip in. Ik ben hier nog niet zo heel erg lang. We kunnen wel. Deze gast is nog heel veel breeden. We krijgen nog wat extra kippen. Ze leggen niet zo heel veel eieren. Even kijken als ik deze knop hier zet. Oké. Loopt alles goed door. Oké, dus. Ik ga even slapen. En daarna moeten we een locatie vinden waar we het willen gaan doen. En ik denk dat het idee erachter is wat ik wil gaan doen. Is het proberen zo secure mogelijk te maken. Dus stel we worden aangevallen of zo. Niet dat het kan omdat het een singleplayer wereld is. Maar gewoon proberen het super secure te maken. En ik dacht misschien gewoon precies... hier, want dat is precies wat we zien van de vier. En dat ziet er denk ik heel cool uit. Dus ik denk dat dat wel cool is. Even dit harvesten. Oh, kom op. Pom, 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 pom. Dit allemaal terug. Oké. Dus wat ik ook heel even wil kijken. En ik heb wheat nodig. Ik wil kijken of ik ook een ezel kan tamen. Want ik geloof dat je daar chests op kan doen op ezels. En met die chest op hun kan je superveel items tegelijk verplaatsen. En dat is natuurlijk wat we moeten doen met dit project. Omdat er waarschijnlijk veel cobblestone en stone en zo in voorkomt. En dat is denk ik ook goed als ik een stack coal meeneem. Zodat we nog furnaces kunnen poweren. Zo, dit kan allemaal mee. Even kijken. Waarschijnlijk, ja, hout. We hebben meer hout. Hebben we alleen die oak wood? Crafting table. Oh, we hebben een crafting table, maakt niet uit. Horse armor. Gold horse armor doen we op die ezel. Oké. Ik heb maar 12 wheat. Hopelijk is dat genoeg. Ik zeg hier een ezel. Hij is er nog. Oké. What's up? Ah, hij houdt meteen van mij. Oké, deze ezels kunnen dus geen armor dragen. Dat maakt niet uit. Weer terug hierin. Oké, dan moeten we wat chests maken. Zo. Ik geloof dat het zo werkt. Oh, je kan... Oké, je kan maar 1 chest. Ik dacht, er zitten 2 op hem. Oké. Nou, vullen we deze gast met al deze spullen. Er past nog redelijk veel in. En ik ben hier ook allemaal steen aan het maken in smooth stone. En daarmee kunnen we stone bricks maken. Ik denk bij een kasteel dat er best wel wat kan bestaan uit stone bricks.
Dus dan brengen we deze gast hierheen. Zo, dit is nog eens item transport. Oh, die chests. Die bungalow ook heen en weer. Oké. Ik zweef een beetje boven de ezel. Maar, even kijken. Hier is de locatie op zich ook wel mooi. Hier is het wel mooi. Plat overal. Ik heb geen zin om deze hele heuvel weg te gaan halen. Ik denk dat het daar dan goed is. Oké. Ik ben niet een super goede bouwer of zo. Even dat jullie het weten. maar ik ga natuurlijk mijn best doen. En dit project gaan we sowieso nog niet afkrijgen in deze episode. Want het is een best wel groot project. And give me all your stuff. Dit doen we allemaal in deze chest. Oké. En hier maken we nog wat furnaces van. Zodat we hier echt onze kleine mini setup hebben. Waar we onze dingen kunnen doen. Oké. Dus ik ga hier alles een beetje opzetten. En dan gaan we denk ik beginnen met de muur. Wat denk ik de voorkant wordt. We moeten misschien even uitzetten hoe groot we het willen hebben. Ik wil niet te groot maken. Ik bedoel, het is een éénpersoons kasteel. Dus, even kijken, zoiets. Ja, dan gaat het zo. Zoiets is prima. Juist. Dus even kijken, hoeveel blokken is dit? Even kijken, dus we hebben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Het is 11, 12, 13, 14, 15. Kom op. Ah. Nu ben ik de tel kwijt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, oké. 28. Dus, midden is dan 1, 2, 3, 4, 5. Zo dat. Dan maak ik hem eentje verder. Dan zie je 29. En dan kunnen we het midden weten. Even kijken hoor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deze is het midden, geloof ik. 15, wat zeg ik? Ja. Nee. Even kijken. Volgens mij is dat midden. Oké, ik ga nog wat dingetjes verzamelen en alles opzetten. En dan gaan we zo beginnen met bouwen. Oké, dus ik heb alles verzameld wat we nodig hebben. En dit is dus het midden. En ik denk als eerste, het gaat sowieso heel veel van stone worden. En ik heb hier wat iron. En ik denk dat ik even wat iron bars ga maken. Oh, het zijn er meteen heel veel. Oké. Bijna een hele stack iron bars. Dus ik denk dat we gaan beginnen met even wat stone pakken zo. Beginnen met een poort aan de voorkant. Met iron bars. Heel veel hier een iron bar zet, zodat ik het midden niet weer vergeet. Oké. Wat heb ik? Oké, efficiency en unbreaking. Ik ga een beetje dirt verzamelen. Dus ik denk een poort aan de voorkant met iron bars dus. En ik ga die even laten zien wat ik bedoel. Even dit een klein beetje opvullen. Oké. Hoe breed? Ik denk vanaf hier naar hier.
En dan hier omhoog of zoiets. Twee blokken ertussen en dan hier omhoog. Oké. En wat we dan doen is dit plaatsen hier. Zoiets ziet er wel cool uit. Even kijken. Het moet hoger. Veel hoger. Eén blokje hoger. Dat is misschien goed. Het wordt nu al donker. Hopelijk worden we niet doodgemaakt door alle creepers en zo. Oké, even kijken. Dit plaatsen we hier. Een beetje een buildy episode wordt dit. Ah, dit ziet er veel beter uit. Toortjes aan de voorkant. Oké, dus waar ik aan zat te denken is als een beetje een design, zeg maar. Zoiets. En dan hier bijvoorbeeld. En dat zijn we hier als het goed is aan het maken. Ik vul deze furnaces even bij met cobblestone. Dan hebben we hier wat extra stone. Hiervan maken we stone bricks. Zo, en dan plaatsen we stone bricks. Hier. Dan misschien zoiets, bijvoorbeeld. Zo, en dan hier weer cobblestone achter. Kijk, dit als muren, zeg maar. Dus dan plaatsen we hier verder nog wat van dit. En dan waarschijnlijk moet deze muur ook van bricks. Oké. Ik denk dat dat eigenlijk wel redelijk uitziet. Ik bedoel, dan heb je alsnog het gevoel van steen. Alleen niet alles ziet er precies hetzelfde uit, zeg maar. Alleen cobblestone. Deze zombie. Oké, hier komt hij. Super attack. Kom! Oké. Dus dit ziet er wel redelijk uit voor een muur, denk ik. We maken hem iets verder. Kijken of we uitkomen. Of dat we hem iets minder lang of net iets langer moeten maken. Ja, oké. Dus we moeten het hele gebouw eentje breder maken. Dus wat we doen is zoiets. Oké. Oh, ik ga bijna dood hier, oh. Ah, eten. Oké, hoe ziet dit eruit? Oh, ik heb het verkeerd gedaan. Oeps. Zo moet het. Kijk, dit ziet er veel cooler uit. Zo dan. Kijk. Oké, dus ik ga dit iets verder doen. We gaan waarschijnlijk vandaag de voorkant doen. En dan gaan we in een andere episode verder. En ook een beetje hierboven kijken wat we gaan doen. En dan ben ik zo bij jullie terug. Oké. Oh, nee! Serieus? creepers. Tweede keer dat dit gebeurt. Moet ik weer dit helemaal uitgraven. Maar vorige keer explodeerde die net niet. Oké. Zo moet je creeper gaten opruimen. Gewoon een torchje erin gooien. Oké, maar in ieder geval, wat ik jullie wil laten zien is wat ik tot nu toe heb gemaakt. Ja, dit is wat ik tot nu toe heb gemaakt. En dit wil ik nog allemaal opvullen met dirt. Zodat het allemaal op dezelfde hoogte is. Maar dit is hoe het er tot nu toe uitziet. Het is nog niks meer dan dit.
En ik denk dat ik dan de muren... Even kijken, hoe ga ik verder naar de andere kant? Dan moet ik nog even uitzoeken, denk ik. Of ik denk dat ik het al weet. Even wat van dit pakken. Meer stone bricks maken. Boom. Boom. Wat ik dan doe is ik draai dit gewoon naar deze kant. En dan hak gewoon verder met de cobblestone. Nee, kom op. Ah, ik wou dat ik kon vliegen. Zo. Dit weer hetzelfde. Hierop. Oké, en dan gaan we zo gewoon weer verder. Dus dan trek ik dit verder hierheen. Precies zo. En waarschijnlijk maak ik dit nog iets groter. Dit is zeg maar waar de archers op kunnen staan. Om, weet ik veel, de vijand te schieten of zo. Gewoon om op de uitkijk te staan. En dan waarschijnlijk hierboven komen nog wat torches, zodat het licht is in het donker. En ik ga kijken of ik als thumbnail van deze video een best wel mooie nachtfoto met natuurlijk de Minecraft rendering tool. Daar doe ik altijd de thumbnails van Aliland mee. En in de nacht met torches erop. Hopelijk gaat dat er cool uitzien. Even kijken, ik doe het ook aan deze kant. Geen cobblestone meer. En ik wil ook nog op een of andere manier iets meer hout hierin verwerken. Ik weet nog niet hoe. Maar ik denk dat dat iets meer de kleuren en gewoon alles iets meer variatie erin geeft. Oké, even kijken. Zo. Oké, nu is het hetzelfde aan allebei de kanten. Dus dan gaat het er zo uitzien. Dus ik vind dit op zich al mooi design tot nu toe. Dus volgende episode gaan we hier denk ik mee verder. Voor nu ruim ik dit gewoon op. Ik leg alle spullen die ik hiervoor gebruik even hierin. Ik hoor de hele tijd een Enderman hier. Ik had één Enderman gekild. Hier. Maar er is er blijkbaar nog één. Oeh, hier ben ik nog nooit geweest. We zien is daar een zombie naar beneden gesprongen. Ik wil graag weer een weg omhoog. Oh, shit. Enge geluiden. Boom. Oké, waar zijn we? Misschien zit die Enderman hier. Oh, of twee creepers. Oh, ik hoor die Enderman. Holy shit, ik heb ze gewoon allebei gekild. Gekild hebben we hier veel kool en wat iron. Waarom niet? Dit was een snelle overgang van een kasteel bouwen naar mijnen. Random. Ik ga straks even kijken op hoe lang we op deze episode zitten. Ik had het liefst tussen de 20 en 30 minuten. Oké. En de laatste tijd, we komen zoals altijd, elke 4 dagen komt er een video. En de laatste tijd kan ik dat heel moeilijk bijhouden, omdat ik super druk ben met school en skateboarden. Omdat het de laatste tijd best wel lekker weer is eigenlijk. En dan ben ik gewoon buiten. Ik ben de laatste 3 weken gewoon elke dag aan het skateboarden buiten. Bij een skateparkje. En mijn benen doen pijn. Elke dag spierpijn. Gewoon non-stop. Maar ja, het is zelfs nog super leuk. Maar ik heb dus moeite om elke 4 dagen een video vol te houden. En ook omdat ik kan Battlefield 4 niet meer recorden.
Omdat die X-Story er niet mee werkt, omdat ik de Mantle Renderer gebruik. En dat is allemaal super ingewikkeld. Maar in ieder geval, Battlefield 4 kan ik de komende tijd niet meer recorden. Totdat die X-Story een update geeft of zoiets. En er zijn, dat ik weet, geen andere programma's die het kunnen recorden. En dat is omdat er dus een Mantle API renderer coole update shit van Battlefield 4 is. Ik vind het er best wel goed uitzien. Doet me een beetje aan denken aan die van Etho. Als jullie Etho kennen. Hij maakt op zijn Feed the Beast server nu ook zo'n kasteel. Maar in ieder geval. Ik denk dat dat het wel was voor deze episode van Aliland. Ik ga heel even met onze nieuwe ezel. Ik snap het niet. Volgens mij zijn de leads een beetje stuk. Ik bedoel, wat is dit? Hoe kan ik hem... Oh, niet zo. Zit deze hier nou vast? Oh, is het nu wel gelukt? Oh, nu heb ik hem wel. Oké. We're going home. Zit er nog iets in? Nee, oké. Hij is helemaal leeg. Dus dat was het eigenlijk voor deze episode van Aliland. Laat in de comments achter welke suggesties je kan geven over het kasteel. Of natuurlijk voor andere episodes. Ik denk dat de volgende episode, of misschien de episode daarna, nemen we even een pauze van dit project. We gaan sowieso weer mee verder. Ik heb eigenlijk wel zin om dit project af te maken. Ik wil het eindproduct natuurlijk zien. In ieder geval, dat was voor deze episode. Hopelijk vond je het leuk. Als je het leuk vond, laat een like en een comment achter. Als je me wil zien natuurlijk, subscribe. En dan zie ik jullie de volgende keer. Doei!